Een moord maakt veel meer slachtoffers dan die ene vrouw. Denk aan alle achterblijvende kinderen, de families, de vaders en de moeders. Dit moet echt stoppen, want het is hartverscheurend erg. Het zwaargevaar een skokgolf in ons land, de moord op Lisa. Maar het probleem van femicide is volle grutter. Overal komt geweld in vrouw in vaar. Hek in snits en het rint zelfs verschrikkelijk aan. Vooral je, ik in Friesland, wil haar veiliger vielen en ging de strijd op. Kijk, toen mijn zusje Miranda 11 jaar geleden vermoord werd, was dit allemaal nog niet zo bekend. Wisten we eigenlijk helemaal niet wat femicide was. En we hebben daar met heel veel mensen de afgelopen 10 jaar heel veel aan gewerkt om te laten zien hoe groot dit probleem is. Hoe groot is dat probleem? Ja, het probleem, het is echt een maatschappelijk probleem. Als je ervan uitgaat dat ongeveer iedere week een vrouw wordt vermoord in Nederland, ook in Friesland, dan weet je dat het een heel erg groot probleem is. Een drama in Snits. Er is een 39-jarige vrouw uit datzelfde plak om het leven kwam na een stekpartij. Het slachtoffer werd zondag van een jong voen op de galerij en versteert toen haar verwoenings. Wanneer je kijkt naar het Friesland, dan kennen we best een aantal bekende verhalen. Denk bijvoorbeeld aan de Tindermoord in Leeuwarden, de eerwraakmoord in Jouren, de schietpartij recent in Sneek. Dat zijn typische gevallen van vrouwenmoord. Ze zijn vermoord omdat ze een vrouw zijn. Je opleidt je voor het maatschappelijk beter bespreekbaar meidje van dit thema. Slag het dat? Nou, je ziet bijvoorbeeld naar aanleiding van een Lisa, recent in Amsterdam, dat er een enorme ophef ontstaat binnen Nederland. En ik denk dat dat goed is. Want waar we eerst minder aandacht hadden, zie je nu dat mensen zich meer bewust worden van het feit hoe onveilig vrouwen zijn in dit land. En dat vind ik vaak altijd eng. Gewoon dat onvoorspelbare, dat is net wist van ja, wat gaat niet dwang. Ik ben wel bewuster, zeg maar. Hè? Dus als je een geluidje hoort dat je denkt, oh, even opletten. Gewoon jammer dat soms toch denkt van ja, ik mag iets hebben. Wat is de oplossing? Ja, de oplossing, als die er zo was, dan had ik het al opgelost. Dus het is een vraagstuk voor ons allemaal. En ik denk dat dat ook bij jezelf begint. Want vergis je niet, vandaag of morgen kan het ook maar gewoon jouw zus, jouw vriendin, jouw collega zijn. Het begint dus ook met jezelf af te vragen, waarom is mijn collega eigenlijk zo vaak ziek de laatste tijd? Zou er misschien meer spelen? Jouw ultieme doel is voorkomen dat er een nijslachtoffer, als jouw zus, komt. Nou, dat zou mooi zijn. Hè? Ik heb nooit geen Miranda's meer, zeg ik wel eens. Iedere vrouw is er één te veel. En wat belangrijk is om ons van bewust te zijn is, een moord maakt veel meer slachtoffers dan die ene vrouw. Denk aan alle achterblijvende kinderen, de families, de vaders en de moeders. Dit moet echt stoppen, want het is hartverscheurend erg. Binnen er voorzichtig al eerste optimistische signaal naar dit onderwerp? Er is natuurlijk een recente campagne van start gegaan, Man zeg er wat van. Waarbij mannen elkaar aanspreken op het maken van grappen gericht op vrouwen. En natuurlijk komen er ook mannen naar mij toe en die zeggen, ja Marlene, dan kan ik nooit meer een grapje maken. Maar ik denk dat je, voordat je zo'n grap maakt, eerst altijd eens af moet vragen, goh, als nou een andere man deze grap zou maken over mijn zus, mijn moeder of mijn vrouw, hoe zou ik me dan voelen? En maak je dan zelf die grap nog? Dat is de graadmeter. Zou ik wel zeggen, ja.